Ik ben weer hier. Toch moet gij nog niet slachten, tonnozel en bekende bijbelskalf. Ik heb een tijd wel. Het festijn kan wachten. En voor mijn wond bestaat er toch geen zalf. Ik ben meer dan overtuigd dat ik misdeed. Maar in het huis kan ik niet meer geloven. Ik weet niets meer. Ik vocht, ik zocht, ik leed. Nu hoor ik bij de blinden en de doven. Ik ben weer hier. Maar gij begrijpt nog niet waarom ik van uw juk me wou bevrijden. Ik trok het land in en ik zong mijn lied. Misschien moest ik mezelf eerst kastijden om te verstaan wat ik bij u verloor. Ik walg van alles wat ik heb gevonden aan liefde en lusten. Ik ben door en door doorkerfd van driften die me dieper wonden dan gij vermoedt. Ik ben u zwak en ziek. Door eigen schuld wellicht. Maar het verlangen trok mij van u vandaan met een muziek die riep en lokte in 1000 vrije zangen. Laat dus het kalf maar rustig in zijn stal. Ik zal alleen een glaasje wijn gebruiken op uw gezondheid. En dan verder zal ik even maar vergane reuken ruiken die mij doen denken aan mijn jonge jaren. Moeder is dood. Misschien had ik bij haar het woord gevonden dat mij kon bedaren. Zij streelde vaak zo vriendelijk langs mijn haar. Gij wilt me weer ontvangen in uw huis. Ik zal er verder geen gebruik van maken. Er was eenmaal een grondeloos abuis. Ik zong een lied. Gij had familiezaken. Gij voelde nochtans veel voor het jonge hout dat gij geplant had. Daardoor kwaamt gij nader tot mijn hart. Maar gij werd ook langzaam oud en aan uw slaap verstijfde een kronkelende ader. En dag aan dag vergat gij in de tuin te wandelen, zonk uw hoofd dieper ter tafel als Boeddha's hoofd dat neerloert naar zijn navel. Soms zong een vogel, maar het huis was puin. Ik weet het wel, dat zijn geen argumenten. Ik bleef trots alles kinderlijk naïef. Ik had het huis eenmaal hartstochtelijk lief. Vervloekt alleen uw hoogmoed en uw centen. Waarom keerde ik dan weer? Ik heb gemart. Ofschoon ik wist dat mij uw liefde vroeg te komen uit het diepste van uw zielig hart. Ik had medelij en humor nog genoeg om het verhaal des Bijbels te beschamen, dat heet geschreven naar de geest van God. Nu zitten wij hier, schijnbaar rustig, samen, maar allebei ons leven is kapot. Zie, de avond valt. Zie hoe de populieren in het laatste licht gloeien en rustig zijn. Dien vree, dien anderen kennen, zelfs de dieren. Ik heb een prijs gegeven voor een schijn. Vader, vaarwel. Ik ga nu weer naar huis. Het is te zeggen, naar een van die steden waar men geen fabels kent. Waar men een kluis kan vinden om te dromen van het verleden. Ik blijf verloren. Ik zal niets vergeten. Ik ben vergroeid met dit vervloekte land. Maar aan uw tafel zal ik nimmer eten. Ik heb geen huis meer en geen vaderland. Wat ik aan u, wat ik aan mij misdeed, eens zal mijn zoon hetzelfde leed doen lijden. Het kan zijn dat ik boete voor ons beiden. Er is iets dat een mens toch nimmer weet.